5 ronden. Ja, dat wordt aangevallen. 2 groepjes gaan samen mouten. 5 ronden. Op hier zie je het. Oh, van je zegt maar dat is toch. Waarop hè? Wat is er over? Hé Danny. De ronde Frankie, nog 3 ronden. Dus wij krijgen een groepje vooraan. Ja, en nog 3 ronden. En de andere moeten tegen counteren, tegen spartelen. Hallo jongens, er nog 3 ronden. Als we het uitgestoken. 3 Dat is al Hans hier, dat is ja. Wat? nog 2 Ja, nee, inderdaad. En dus de tijd om het zegenbaar te maken. Zal we zeggen, eindelijk een schot in de roos, de man die dat te steken. Danny, en hij gaat dat spelletje bestrijden in de wind. Dan weet u dat spelletje regelt van de neus van Dirk van Over. Dan wil je eigenlijk maar eens een knappe wedstrijd reed, maar al. Oh, zit erop jongen. Aankomst maken. Verliegen. En aankomst maken het hele pak richting finishlijn.